had nog 3 maanden dicht geweest en toen ben we, mijn man en mij, dan ben we naar Gietsjerk geweest. Dan gaan we, ja, daar hebben we 70 keer geweest, want ik ken het zonder zwemmen. Na een verbouwing van 3 man is zwembad De Wetterstins in Burgum nog een week open voor bezoekers. De renovatie wie niet zakelijk. De vlieren van het zwembad en de klaaikamers binnen Hielendal ompakt. We hopen sowieso weer een poos vooruit te kennen. Maar het zwembad dateert eigenlijk zelf het gebouw van de boetekant van jongetje 76. Dus in dat opzicht is het wel een oud gebouw. Maar het is wel echt heel erg modern maken en nou ja, goed gerenoveerd. Ook de machinekamer van het zwembad had een update gekregen. Tijdens de renovatie hebben we 2 nieuwe haarvangers gekregen. 1 voor het wedstrijdbad en 1 voor het constructiebad. En dit is het allernijste model. En dat zorgt er mede voor dat al het grove vuil net weer rondkomt in het zwembad en dat het mooi skin houdt. Onder de werkzaamheden konden bezoekers gebruik maken van het boetenzwembad in Gietsjerk. Nu de verbouwing klaar is, reageren de zwemmers positief op de verbeteringen. Nou, als met name de in de klaarrondes de vlieren, dat is gewoon super netjes geworden. Het zwemmer ook zeker de verlichting is opknapt. En als je het zwemmer zelf ziet, het is gewoon skin en de vlier in het bad is nij. Dus het ziet er gewoon hartstikke goed uit. Ek Hilly Veenstra is te spreken over het zwembad en komt er vooral voor de gezelligheid. Ze bezieken het zwembad al zo'n het bestiert. Intussen staan 34 jaar. Het is altijd hetzelfde en het is ook een heel sociaal gebeuren. Hè? Ik ben grotendeels een protte ben hetzelfde hier altijd. Nou ja, het is sociale controle hebben we dan ook. Ja, ik vind het heerlijk. Nou, dan succes zwem ze nog even. Ja, nou Dok. Hoi. Ja, hoi, bedankt.